Er is nog niemand die hier vanaf weet? Nee, niet nou ja, Martijn. En voor de rest is nieuw dit. In een jaar zijn we nu bezig met creatieve netwerkbijeenkomsten te organiseren in Venlo. En dat heet 60 Minutes of Zuivere Koffie. En dat is eigenlijk van elke vierde donderdag van de maand van 9 tot 10. Gaat het eigenlijk om de eerste 15 minuten een inspirerende spreker, inspirerende stof. Tot nadenken en daarna is het gewoon heerlijk lekker koffie drinken. Ja, en het gaat vooral met name om het inspireren. En de doelgroep die daar komt is vooral creatieve ondernemers uit het Venlose. Nou, we hebben de netwerkbijeenkomst zo genoemd, 60 Minutes of Zuivere Koffie. Dat is elke vierde donderdag van de maand, 's morgens van 9 tot 10. Puur die energieboost in de morgen. En die donderdag die is ook eigenlijk cruciaal daarvoor. Want donderdag zit je net heb je net de week door midden gezaagd en dan cafeïne. Dat hebben we nodig. En de reden waarom dat ik nu in Maastricht ben, is omdat we een geschikte partner hebben gevonden om 60 Minutes of Zuivere Koffie hier in Maastricht ook te laten landen. Berry en Guus van Homo Ludens, dat zijn ook echte jonge creatieve pioniers. En ik zie ook, zij zitten nu ook hier in de ANSI, horen bij die nieuwe garde. Ja, die heeft zeg maar de macht nu en die heeft ook die energie. En daarom zie ik dat ook bij hun terug. Lach eens jongens. Nee. En die energie die hebben zij en ze zijn ook gewoon startende ondernemer. Ja, en het is een eilandencultuur en wij proberen dat bij elkaar te brengen. En vooral op creatief ondernemersgebied willen wij bruggen slaan. En ik denk dat 60 Minutes of Zuivere Koffie daar een hele goede bijdrage aan kan leveren. Ja, ik ben Berry Godek en dat is Guus Prevot. Wij zijn samen ontwerpbureau Homo Ludens, wat staat voor de spelende mens. Wij zitten hier in de NC bij de New Creatives op de 3e verdieping van het gebouw. Nou ja, en via New Creatives krijgt iedereen hier in de gang een soort van mentor toegewezen. En via hem zijn we eigenlijk in contact gekomen met Teun en Maarten van Cream Team in Venlo. Die dus in Venlo al lange tijd bezig zijn met het 60 Minutes of Zuivere Koffie project. Wij vinden dus dat zo'n project als 60 Minutes, dat is in Maastricht eigenlijk nog helemaal niet. En is wel iets wat Maastricht nodig heeft. Je gaat ideeën met elkaar uitwisselen. Als je ergens met een project vastzit, kan bijvoorbeeld een fotograaf die jou het visitekaartje heeft aangeboden, die kan jou misschien verder helpen. En zo krijg je gewoon een soort broedplek eigenlijk. We hebben in Venlo gezien dat het gewoon werkt. Die informele sfeer, dat werkt gewoon. Mensen komen bij elkaar heel relaxed, drinken samen een kop koffie. Je zit met een groepje mensen te praten en iemand komt binnengelopen en die zegt van nee, ik ben tekstschrijver. Zijn er hier nog mensen die een visitekaartje van een tekstschrijver nodig hebben? En gooit zijn kaartjes op tafel of een groepje zit te kletsen en iemand komt er gewoon bij zitten, stelt zich voor. Er ontstaan gewoon dingen. Het is belangrijk dat je ook weet van andere mensen die hier in dit gebouw zitten of andere mensen die in Q4 zitten, waar ze zich mee bezighouden, zodat je dingen kan uitwisselen met elkaar. En op die manier kan je elkaar ook steeds verder brengen. Dus ja, je bent geen concurrent van elkaar, maar eerder iemand je zoekt mensen met wie je ideeën kan uitwisselen. En daar is 60 Minutes of Zuivere Koffie natuurlijk een heel goed platform voor. Het enige wat je nodig hebt is een plek waar mensen kunnen samenkomen en waar ze een kop koffie kunnen drinken. Dat is in deze stad heel makkelijk te vinden. Er zijn een aantal plekken waar we over na zijn aan denken. Juist omdat het zo kleinschalig is en omdat het van binnenuit georganiseerd wordt, werkt dit. Ik ben Maarten Kuipers, ik ben projectleider van het Cream Team. En dat is een samenwerkingsverband van de creatieve ondernemers in de culturele wijk Q4 in Venlo. En voor meer informatie kunt u naar de website, dat is blog.zuiverekoffie.net.